Na 1988 het grote succes wie het dien met de sportieve carrière van Ikema. Nou, na meer dan 20 jaar komt er weerom op het ijs bij de Lietse ploeg APPM. Met onder oren Lars Elgersma. Terug een ontmoeting op een cursus kwamen ze in Ikema. Een paar weken later, toen, tenminste dat is het verhaal, hij zei dus Mail kwam, de ploeg die het Sint-Johan zei van nou, wij willen Jong wel als hulptrainer of als hulpcoach erbij hebben. En ja, daar heb ik natuurlijk gelijk volmondig ja op zijn, want het was voor mij een hele mooie mogelijkheid om weer een beetje rond te komen na een akelige periode. Ik heb er alle machten soort zin in. Ja, hoe is de motivatie? Ja, nou de motivatie is zelfs zo erg dat ik heb me 3 weken waarom heb ik me om je knibbel opereren laten in Heerenveen. Door dokter Menke, die had dat geweldig dien. Want ik hier altijd een pijn in mijn knibbel. Als ik erop stond, dan die het zeer. Dus schaatsen wie ik helemaal net niet mogelijkheid. En die had hem geopereerd en een uur na de operatie, toen stond er ook wel even een beetje zout, een beetje druk. En toen had ik al geen pijn meer. En het gaat nou elke dag gewoon beter. Ik kan haast gewoon weer trainen. Ik denk dat de dingen die ik vroeger fout deed, waar ze me wel op wezen, en waar ik nou op 44 jaar leeftijd van 6 keer, ja, ik hield misschien beter moeten. Dat wil ik nou op de jongens overbrengen. En misschien een tikje van ja, techniek. Ik ben een jaar lang het Henk Gemse om je techniek sleutelt. En dat is goed lukt. Dat is, ik wie net een technische schaatser, maar ik ben er zo'n bot mee bezig geweest dat ik het waarschijnlijk wel overbrengen kan op orenmeester. Ik zie wel heel goed wie goed schaatsen. En dat komt omdat ik zelf nooit goed schaatsen. Ik vind het heel mooi dat ik gelijk met de grutten begin. En ja, die Kessel in mijn gruttenmaatje. Die jongens die hebben het helemaal in zich. Die winnen vliet niet goed en die zullen dit hier. Die reden al 34, vlieten 2-3 weken waarom. En die jongen. Die jongens zijn heel snel en ik maak er een beetje om mij werken, laat ik het zo zeggen. Daar heb ik een soort zin om.